Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben in deze video over de situatie rond Avdiivka. De Russen hebben daar een aantal maanden geleden het dorp of stadje Avdiivka overlopen. Dat was eigenlijk een plaats die Oekraïne wist te behouden in 2014. Dus 10 jaar lang wisten ze de Russen tegen te houden. Helaas ging het verloren. En daarna ging het echt mis daar. Ik heb het hier op de Deep State Map heb ik al wat getekend. Je ziet Avdiivka hier rechts onderin en je ziet de lijn hier waar die Russen in 1 maand tijd, een maand geleden lagen ze nog hier en nu zijn ze al hier naartoe. En hier loopt de snelweg, die streep hier linksboven. Die snelweg is van belang, want als we nu gaan kijken in een wat verdere afstand, en dan ga ik even alles weghalen, dan zie je dat die snelweg naar het oosten loopt. En betekent dus dat dit hele deel makkelijk bediend kan worden met die snelweg. Maar die Russen komen nu akelig in de buurt. En die ruimte hier tussen, dan praten we over dit stukje. Ja, dit wordt wel akelig klein, dit stukje. Dus dat is heel vervelend voor Oekraïne. En dan is de vraag, ja, waarom doe je daar dan niks aan? Nou, er zijn dan meerdere redenen waarom daar, ja, niks, dat is te veel gezegd, maar waarom Oekraïne het moeilijk heeft om daar nog wat aan te doen. Eén is uiteraard het offensief bij Kharkiv. Dat is nu niet meer een offensief van de Russen, maar Oekraïne heeft ze er nog niet weg. Dus dat is over één dingetje. Het tweede is, er zijn 14 brigades en een brigade is enkele duizenden soldaten. 14 stuks daarvan, die zijn opgeleid, maar hebben niet voldoende materiaal om ingezet te kunnen worden. Ze missen dingen. En dan kan het zijn dat het gevechtsvoertuigen zijn, het kan zijn dat het geweren, het kan zijn uniformen, hoe dan ook. Ze zijn niet compleet. En het kost Oekraïne erg veel moeite om die toegezegde hulp uit het Westen, om die daadwerkelijk binnen te krijgen en om er dan een geheel van te kunnen maken, zodat die soldaten daar ook wat mee kunnen. En het is prachtig dat het Westen helpt. Echt, dat is ook zo, want zonder die hulp zou Oekraïne helemaal niks voor elkaar krijgen. Maar het Westen helpt vaak pas op het moment dat het te laat is en dan alleen maar het brandje blussen. Maar nu 14 brigades klaarstaan om volledig ingericht te worden en voorzien te worden van alle spullen, ja, dan geeft het Westen niet thuis. En dat is gewoon zonde, want hier zouden die brigades ingezet moeten worden. En een laatste ding wat ik wil zeggen is, de F-16's, die zullen ieder moment er kunnen zijn. En ja goed, dat is natuurlijk een kat-en-muis spelletje. De Russen dachten al dat ze er waren, waardoor ze dus die vliegvelden hebben aangevallen. Dat bleken decoys te zijn. Daar zijn de Russen dus daadwerkelijk voor gevallen en hebben dus die aanval gedaan. Maar het bleek daarmee dat de Russen wel in staat waren om die vliegtuigen en die vliegvelden ook te raken. En ook de luchtafweer te raken. Althans, dat dachten ze, want het was geen luchtafweer, het was ook een decoy. Maar goed, de Russen bleken wel in staat om die raketten daar te krijgen. En dat maakt dus dat Oekraïne nu voorzichtig is met wanneer gaan we nu daadwerkelijk die echte F-16's ontvangen en inzetten. En wat gaan we daar dan mee doen? Hoeveel kan je ermee? Nou, de laatste maanden heeft Oekraïne vooral ingezet op het afschieten van de luchtafweer van de Russen. Iedere dag wel iets. En dat maakt dat er gaten zijn gevallen, maar het is nog niet zo dat de Russen zonder luchtafweer zitten. Dus de F-16's kunnen nog niet ongestraft overal vliegen. Dus dat is toch wel een puntje zo van, ja, hoe wil je ze inzetten en hoe wil je voorkomen dat die paar F-16's die je hebt, dat die uit de lucht geschoten gaan worden. En dat zou natuurlijk helemaal funest zijn, dat het niet goed gaat als ze ingezet worden. Of als ze dan terugkomen van een missie, dat snel daarna al een aantal raketten gaan volgen, omdat die Russen hebben kunnen volgen waar die vliegtuigen geland zijn. Ja, als je dat weet, dan weet je, hé, daar staan ze. En dan is het een kwestie van een aantal raketten met clustermunitie erop afschieten en hopen dat je dan raakt. Eén klein scherfje kan voldoende zijn om een F-16 uit te schakelen. In ieder geval voor weken en misschien wel definitief. Dus ja, dat is dan toch een punt wat grote zorg is voor Oekraïne. Ja, hier bij Avdiivka, dit moet niet te ver gaan lopen. Daar zal ongetwijfeld binnenkort wel wat aan gedaan worden. Het is niet voor niks dat Oekraïne ook naar de NAVO-top is gegaan. Er zijn dingen toegezegd.
Maar het is wel een probleem. Kijken we even naar dit punt. Ook hier zie je, kijk, door die snelweg die hier loopt. Oh, ik ging iets te laag. Maar door die snelweg die daar loopt. Oh. Hier, deze bedoel ik. Is dit hele stuk natuurlijk nu een gevarenzone. En ja, als die snelweg verloren gaat, dan gaat mogelijk dit hele deel ook verloren. En je ziet nu al dat de Russen ook hier aan het aanvallen zijn. En hier. Dus ja, dat is dan toch wel een punt. Het is ook zo dat de Russen steeds minder materiaal hebben, dus steeds meer met alleen de soldaten aanvallen. En dat maakt dat de tegenaanval van Oekraïne kan ook vrij snel gebeuren. En als je dat mechanisch doet, dus met tanks en dergelijke, dan zou je mogelijk, zoals ze dat eerder bij Liman hebben gedaan, dan zou je zo'n hele regio in één keer kunnen oprollen. Maar dat vergt dan wel dat de Russen dan daar uitgeput zijn. Nou, dat is nu bezig, hè, want ze zijn zichzelf aan het uitputten, want iedere aanval kost gewoon heel veel krum bij de Russen. Een flink deel van de aanvallers gaat verloren. En niet zelden meer dan 50% van degenen die de aanval doen, die komen om. En het materiaal gaat verloren, dus dat is al een punt. Dus dan worden op een gegeven moment die Russen natuurlijk wel moe. De eenheden die zijn dan niet meer compleet en wat kan je dan nog? Ja, dan hoop je als tegenstander dat je dan ineens zo'n situatie kan uitbuiten door er doorheen te stoten en ze op te rollen. Maar tot nu toe hebben we dat maar 2 keer gezien. Dat hebben we gezien daar bij Kharkiv, Liman, en we hebben het gezien bij Gerson. Het kan dus wel, en de Oekraïners kunnen dat ook, maar er is even de vraag, wanneer zet je dat dan in? En daar heb je dan liefst ook inderdaad luchtoverwicht bij nodig, dus eventueel de F-16's die je inzet, om dan daar waar die Russen een verdediging op zetten, om dan die verdediging uit elkaar te kunnen jagen, zodat dan de paniek ook enorm toeneemt. We hebben het al lang niet gezien, Oekraïne zit daar dan toch wel een beetje op te wachten. Maar het probleem voor ook Oekraïne is dat hun ervaren soldaten, die zijn of al omgekomen, of gewond, of zijn al naar huis gestuurd. Want heel veel soldaten hebben hun diensttijd vervuld en zijn eigenlijk naar huis gestuurd van nou dankjewel voor je service voor het land, maar je hebt je taak voldaan. En natuurlijk dat is heel netjes van Oekraïne, maar daarmee is ook heel veel kennis is weer verloren gegaan. Terwijl het op zich heel netjes is dat je het contract eerbiedigt. Dat is heel mooi, maar daarmee is wel heel veel verloren gegaan. Dat kan Oekraïne zich eigenlijk niet veroorloven. Ja, dan moet je proberen om die mensen toch weer te bewegen om terug te komen. Maar die weten ook hoe gevaarlijk het is. Een oorlog is natuurlijk een gevaarlijk spelletje. En dan sta je er niet om te juichen om dan terug te gaan. En dan moet je wel heel veel bieden. Wil je die mensen bewegen om dan terug te komen? Heeft Oekraïne de mensen om dit voor elkaar te krijgen? Ja. Hebben ze het materieel? Nee. Dus dat is dan iets waar het Westen echt aan moet werken. Vandaar dat ik bang ben dat het echt wel 2025 gaat worden voordat Oekraïne echt stappen terug kan gaan maken. De legers zijn nu ongeveer even sterk. Rusland verliest steeds meer aan materieel, dus aan de achterkant, de luchtafweer, artillerie. Artillerie gaat zo'n 50 stukken per dag gaan er verloren aan de Russische kant. 50 stukken. Echt ongelooflijk. Dat is veel. En ja, dat is dus niet vol te houden voor. Je ziet dus ook dat het artillerieoverwicht wat Rusland heeft, en dat is de kern van hun leger in feite, van hun landleger, dat overwicht verloren aan het gaan is. Nou, met het feit dat geen tanks en geen gevechtsvoertuigen meer heeft, dat ze terug moeten grijpen op de golfkarretjes, zie je dus dat het zwakker wordt. En dan is het wachten tot het feit dat Oekraïne een aanval gaat doen, een echte aanval gaat doen, maar dat gaat dus 2025 worden. Wat zien we nu? Nou, we zien nu dat Erdogan en Orbán, Turkije en Hongarije, dat die nu aan het proberen zijn van, er moet gesproken worden, Die willen Poetin helpen om een soort van status quo te krijgen en dan een gelijk spel. Nou, dat heeft geen enkele zin, dat is het uitstellen van de grote oorlog. Want Rusland, Medvedev, Rusland is daar met name heel erg uitgesproken in,
dat is de oud-president overigens, die zegt al, we willen heel Oekraïne. Dus een staakt het vuren zou niet anders zijn dan een uitstel van een oorlog die nog gaat komen. Dat gelijkspel wat Poetin wil is geen gelijkspel, want Oekraïne heeft gewoon een deel verloren. Dus Poetin wil nu heel graag het staken van de gevechten om weer bij te komen, om zijn leger weer op te bouwen. En dat moet Oekraïne pertinent niet doen. Maar Orbán en Erdogan die willen dat een beetje erdoor voeren. Waarom? Orbán die wil dat Poetin heel veel invloed in Oost-Europa krijgt, zodat het Groot-Hongaarse Rijk onder Russisch toezicht weer kan ontstaan. Dat is ten koste van andere Oost-Europese landen. En Erdogan die wil zijn eigen economie redden. Die heeft door zijn fouten met de inflatie, heeft de economie van Turkije zwaar geraakt. En de handel met Rusland, die nu enorm opgebloeid is. En een goede relatie met Rusland, als hij hier iets voor elkaar krijgt, zou kunnen betekenen dat die economie van Turkije weer op gang geholpen kan worden. Dus dat zijn de motivaties van die twee dictators. Daarnaast, het zijn natuurlijk dictators, het ego is heel belangrijk en als zij degene zijn die de vrede hebben gebracht. Maar het feit is, ze brengen geen vrede. Als je nu een staakt het vuren doet, dan is dat alleen maar om de legers zich op te laten bouwen, om die strijd later te voeren. Oekraïne wil zijn delen terug en Rusland wil ze niet meer afgeven. Daar is niet over te spreken, dus moet het helaas met een oorlog worden opgelost. Zolang Poetin daar zit en Oekraïne eigenlijk de kracht heeft en de motivatie heeft om die delen die verloren zijn te gaan terug te halen. Ja, tot zo lang duurt die oorlog voort. En ga nou niet denken van, ze worden wel moe van die oorlog. Dat zien we bij Israël en de Palestijnen. Ze worden niet moe van de oorlog. Ze willen constant door. Er zijn steeds weer partijen die zeggen, ja, we gaan weer. En hoe gruwelijk het ook is, dat blijft gebeuren. En ook hier zie je dat dat blijft gebeuren. Het aanvallen van een kinderziekenhuis door Rusland heeft heel veel Oekraïners gemotiveerd om toch weer te zeggen, ja, nee, we moeten ze nu echt wel eruit schoppen. Zelfs een Russische piloot heeft gezegd van, ik geef Oekraïne de gegevens van de mensen die aanval op dat kinderziekenhuis hebben gedaan. En die gegevens zijn dus nu in handen van Oekraïne. En die namen van de mensen zullen naar Den Haag worden gestuurd voor eventueel vervolging van die mensen. Niet dat ze dan direct voor het gerecht zullen komen, maar die Russen zullen dus Rusland nooit meer kunnen verlaten voor een westers land, omdat ze dan direct opgepakt worden en naar Den Haag vervoerd zullen worden, omdat het gewoon een oorlogsmisdaad is. En Rusland verlaagt zich tot het bombarderen van kinderziekenhuizen. En dat is natuurlijk een van de redenen. Je zegt van, ja, dan kan je ze gewoon toch niks geven in Oekraïne. Dan moeten ze het gewoon echt verliezen. Want anders beloon je dat gedrag. En dat is toch het laatste wat je moet doen. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.